Goedenavond, het is zondag 7 maart en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Bij een aanrijding tussen een personenauto en een scootmobiel in Capelle is de bestuurster van de scootmobiel komen te overlijden. Het ongeluk gebeurde rond 1:30 vanmiddag op de Vroonlandse weg. Over de toedracht van het ongeluk is nog niets bekend. De bestuurder van de personenauto is meegenomen naar het politiebureau om een verklaring af te leggen. Uit een blaastest bleek dat de man niet had gedronken. Op 17 maart vieren wij de bevrijding. Een nieuwe dag, een nieuwe campagnetour in aanloop naar de Tweede Kamerverkiezingen. Vandaag toerde lijst 30 langs Hulst, Aardenburg, Middelburg en Goes. Een nieuwe partij met de Zeeuws-Vlaamse Koen Verhagen op plek 4. Onder het mom van volksgezondheid zijn we al onze rechten kwijtgeraakt. En wij staan dit niet langer toe. Wij gaan het land zelf weer regeren. We gaan de systeemcorruptie aanpakken en de baantjescarousel stoppen. Ook Willem Engel was vandaag in Zeeland. De voorman van actiegroep Viruswaarheid staat op plek 2 van lijst 30. Wij komen hier om medestanders een hart onder de riem te steken. En om te praten met wat we allemaal nog kunnen doen voor de vrijheid van Nederland. Op de vroege zondagochtend kwamen de toehoorders om verschillende redenen naar de Grote Markt in Hulst. Omdat ik al lid ben van de partij. Ik was ook nieuwsgierig wat ze te vertellen hebben. Ja, ik wil de voorgangers zeg maar steunen. Ik ben vandaag naar Hulst gekomen omdat ik het heel belangrijk vind dat we opstaan voor onze vrijheid en onze rechten. En wat mij heel erg trekt is dat ze dus de vrijheid voor de zorg hoog in acht nemen. Hetgeen waar ik ook voor sta en tegenaan loop, dat spreken zij ook uit. En dat vond ik heel krachtig, heel mooi. Wie de afgelopen tijd in Middelburg is geweest, heeft misschien wel deze koker gezien. Niet dat hij opvalt, want hij hangt hoog. Het is een passantenteller. De camera die erin zit, ziet dat er een fietser, een voetganger of een auto voorbij komt en dat wordt geregistreerd. De gemeente Middelburg doet dit om energie te besparen. Die data die vertelt van wanneer of er mensen zijn en op welke plaats op de straat zij zijn. Dus we weten daardoor wanneer we moeten verlichten en wat we moeten verlichten. We kunnen straks ook de lampen allemaal aansturen. We kunnen ze gaan laten branden eigenlijk op het moment dat het nodig is. De camera registreert wat er voorbij komt, niet wie. Een camera is eigenlijk een heleboel foto's achter elkaar. Die heeft hij leren herkennen en die zet hij om in data. Dus hij maakt van een voorbijkomende fietser, zegt hij, fietser. En de camera ziet ook waar de fietser over de weg gaat. Al deze informatie helpt om zo precies mogelijk te bekijken waar de verlichting moet branden en waar het gedimd kan worden. Niet dat het altijd zo brandt, want nu met de avondklok en straks in de zomer is er op andere tijden licht nodig dan in de winter. Nog dit jaar moet het Middelburg een aardige energiebesparing opleveren. Nou, de kas, er zit nog wat geld in. Maar daar is dan ook alles mee gezegd. Stoomgroep Kerkwerven zit in geldnood. Doordat evenementen niet doorgaan, heeft de stoomgroep al een jaar geen inkomsten. Vandaar dat de bouw eigenlijk bijna stilstaat. En dat terwijl het perron moet worden opgeknapt en ook de spoorbanen om onderhoud schreeuwen. Lid Wilfred Buis begon deze week een crowdfunding. En dat is de enige mogelijkheid om geld binnen te halen voor de stichting. Zeker in deze coronatijd. We kunnen geen evenementen organiseren en we moeten toch iets doen. De club heeft nu zo'n €300 opgehaald, maar hoopt de 2000 te halen. Want nog een jaar zonder evenementen kan de club niet aan. Ja, als het zo doorgaat zie ik het heel somber in. En dat zou echt heel zonde zijn. Want we zijn wel zo'n hechte club. Ja, zorg dat de club kan blijven bestaan. Ja, het is toch een prachtige hobby. Sportclubs zijn weer in training gegaan, want sinds afgelopen week is het weer mogelijk om in groepsverband te trainen. Behalve voor spelers van 27 jaar en ouder. Vanmorgen stonden er bij voetbalclub Oostburg 17 spelers op het veld die in groepsverband konden trainen. Ik heb het ontzettend gemist om eerlijk te zijn. Ik ben een enorm voetbaldier, ik wil lekker ballen. Iedereen dus weer blij om normaal te kunnen trainen. Sinds de eerste lockdown in maart werd er bij Oostburg aangepast getraind. In kleine groepen, maar de trainingen gingen door. Belangrijk vinden ze, ook vanuit sociaal oogpunt. Je hebt te maken met een dorp, je hebt te maken met een vriendengroep, met studenten. Maar ook jezelf, ik bedoel, je wil gewoon drie dagen in de week op het veld staan als coach, ondanks COVID. En denk ik dat we daar in geslaagd zijn om deze periode door te komen.
Ook toen de avondklok ingevoerd werd, paste Oostburg het trainingsschema aan. De training is naar zondag verplaatst, zodat ook studenten kunnen trainen. Met de avondklok konden wij niet meer terug naar Tilburg daarna. Dus nu heeft de trainer voor gekozen om op vrijdag en zondag te trainen. Waardoor ons probleem natuurlijk opgelost is. Dat is geweldig. Inmiddels wordt er zelfs 3 keer getraind. Alles lijkt weer bij het oude, nu alleen de wedstrijden nog. We begonnen vandaag met een koude start waarbij de temperatuur op sommige plaatsen tot -5 graden zakte. En daarbij was het ook nevelig met lokaal wat mistbanken. En dat leverde mooie plaatjes op, zoals hier Nisse in de mist. Maar in de loop van de dag loste die mist al snel op en kregen we een afwisseling van zon en wolken. Maar het was op het strand nog best wel frisjes, met temperaturen vanmiddag rond 5 graden. Vanavond en vannacht wordt het bewolkt en er komt geen vorst meer. De minimumtemperaturen komen te liggen tussen 1 en 3 graden. Ook morgen is het bewolkt bij 6 graden. En later op de dag, in de loop van de middag of avond, kan er ook af en toe wat lichte regen vallen. Dinsdag wordt dan weer vrij zonnig bij een temperatuur van 8 graden. De dagen daarna worden onbestendig. Woensdag en donderdag staan in het teken van veel regen. En bovendien krijgen we op donderdag mogelijk een stormachtige wind. En tot zover. Geniet nog van uw avond en tot morgen.